Welcome, Ophiuchus. Het is een week van oplossing van problematic situatie. Heel veel van jullie Ophiuchus gaat nou achterkomen. Some sort of een oneerlijkheid dat was gespeeld tegen een Steenbok person of je moeder of je zus of je vrouw. Heel veel van jullie komen achter en recognize met communicatie de oneerlijkheid dat was aan het gang, dat mensen was niet van op de hoogte. A conflict with a house that is for a Stenbock is now finally over. Mensen recognize that a crave and a scorpion man or a crave and a fish man was achter a tekenwerken van een Stenbock of van je moeder of van a Stenbock person. Communicatie, he recognized that communicatie van een ramman, a probeer some sort of a new start voor a crave te creëren door te verbruiken iemand anders huisinformatie en data om deze crave some sort of a new start te krijgen. Dus some sort of a communicatie is dat jullie obviously krijgen inzicht and some sort of a communicatie. Mensen recognize hoe a Ramman gebruikt een Stenbock vrouw data en informatie aan zijn vrouw a crave some sort of a new start te geven zodra ze een nieuw huis kunnen krijgen. Maar het is niet deze Stenbock problemen. Deze Ramman en zijn vrouw hebben de foute beslissing gemaakt in zijn leven. En deze man is nu op zijn rug of gepakt en zit om te vertellen waarom heeft ze wat hij heeft gedaan. Maar dat geeft niet. En dat is het, dames en heren. En ik zeg tegen jullie, kijk, mensen is van op de hoogte. De man weet dat is een oneerlijke. Kijk, een ramman is gepakt. En de ramman geeft waarom hij heeft data en informatie van een Stenbock vrouw uit gebruik is om zijn vrouw een nieuw start te geven. Nou, mijn excuses, sorry, maar ik heb echt geen verdriet voor jou of wat. Omdat jij bent getrouwd en je neemt een vrouw en je zegt dat dit is mijn vrouw. Je bent een man. Jij moet voor je vrouw even en gaan creëren. This is a world waar mannen en vrouwen zijn 50-50. Waar een vrouw moet extra leven gaan opzoeken aan jou. Dus jij kan even gaan gebruiken, een verhaaltje te vertellen. Mijn vrouw en ik zal nergens hebben om te leven of onze huis kwijtraken. Dus daarom gebruik ik iemand anders data en informatie. Nou, dat is gewoon fout. En er is geen excuses hier om iemand anders. Het is niet de Stenbock. En je ziet, de situatie is dat de Stenbock vrouw zegt nee. De Stenbock vrouw heeft gezien dat deze twee mensen was niet goed bezig. Omdat de Stenbock vrouw denkt, Jezus, jullie zijn hier geboren. En jullie krijgen alles wat andere mensen in een ander land hebben nood kunnen krijgen. En jullie twee hebben gewoon je leven, gewoon foute beslissingen gemaakt. En dan ga je buitenlanders informatie en data gebruiken om een nieuw start te krijgen. Dan, dat is niet eerlijk en oprecht. Omdat buitenlanders mensen krijgen de val voor alles. Wanneer het is niet buitenlandse mensen dat creëren deze disastrous situatie. Dus ja, sorry. Ik heb geen drip of vergeving voor iemand dat masculeert en creëert een situatie. Dus dus de stem, die buitenlanden moeten in problemen komen omdat jij wil een nieuwe start aan jouw vrouw geven en aan jouw familie geven. Dat is niet eerlijk. En als wij als mensen bekijken twee kanten van de coin en niet één kant van de coin. Deze man is hier in Nederland geboren. Zijn vrouw is naar Nederlands of whatever the issue is.
En de vrouw is geen tennis spelen en dat en hebben nooit samen zichzelf zichzelf uh, onderwijs en even zichzelf optrekken. Maar die zie dat een buitenlandse persoon is naar Nederlands gekomen, de taal geleerd en alle stappen en studie gedaan. En dan je gaat die vrouw data en informatie gebruiken, omdat de vrouw zegt nee, ik wil geen connectie en geen zaken met jullie doen. En dan buitenlandse mensen krijgen een slechte naam wanneer buitenlandse mensen doen dit niet, omdat ze krijgen een nieuwe start. Ze krijgen een nieuwe start en ze pakken de nieuwe start aan. Ze hadden niet gezeten om te wachten om iemand wat aan haar te geven. En ik denk dat dat is wat iedereen gaat even kijken, is dat deze vrouw had het niet makkelijk. Maar ze krijgt een nieuwe kans en deze vrouw heeft alle nieuwe kans gepakt. Dus mensen gaan echt zien en recognize en zeggen, ja maar meneer, je kan alles aan wat geven en de verhaaltje wat je geeft, het is niet een buitenlandse persoon om je vrouw een nieuwe start om te geven. Wat je hebt gedaan tegen de vrouw en haar familie in chaos gezet. Dus het is een situatie waar mensen gaan zeggen, ja, meneer, je verhaaltje is zeer verdrietig. Maar de vrouw heeft niks gedaan. De vrouw heeft een tweede kans gekregen. De vrouw is in Nederland gekomen. De vrouw is op de juiste richting gestudeerd en dat alles. En als de vrouw zegt dat ze wil geen zaken met jullie doen, is een situatie van respecteer de mensen en de mensen mening over een situatie. Maar jullie, je heeft die vrouw data en informatie aan je vrouwgever. Dat is fout, meneer. Dus ik zie dat een onderzoek gaat echt even opleveren en even aan een ramman vertellen, ja, dit was snap ik niet. En de situatie is dat je vrouw is hier geboren, langer is hier in Nederland. Je vrouw heeft gekozen aan geen carrièrpad om te kiezen. Dus het is niet de problemen of een buitenlanders namen, gegevens en ideeën te verbruiken om een nieuwe start aan je vrouw te geven. Het is niet about the landers problemen om de problemen dat u hebt gecreëerd voor jezelf. Dus heel veel mensen met een onderzoek gaan recognize, oh God, oh God, oh God. Vanwege dat mensen nou recognize, nou snappen wij hoe deze man en zijn vrouw gunnen een Stenbock-vrouw en zijn gegevens bereiken, is dat de Stenbock-vrouw kent de mensen van haar volledige werk. En die mensen hebben met haar genetwerkt en de vrouw zegt, ik wil geen zaken doen met jullie. En het is een situatie dat de vrouw wil iets anders bereiken en om de studie bereiken. De vrouw heeft voor een onder corporation ging te gaan werken. En wat de man heeft gedaan is de vrouw data en informatie geaccess en zegt dat die vrouw werkt voor hem. En de vrouw heeft geen contract en geen connectie met hij en zijn vrouw, omdat de vrouw heeft alle contact verbroken. En dan mensen gaan nou recognize is dat deze man heeft opzettelijk de vrouw data en informatie verbruikt en zijn vrouw was op de hoogte. Dus geen nieuwe start voor zijn vrouw en deze man, omdat mensen gaan zeggen en recognize dat Jezus de vrouw en haar familie en haar huis of informatie, want het is een grote zaak dat wordt een groot ontplofte moment waar mensen gaan krijgen dat er inzicht en communicatie over wat is gebeurd. And that there was a heleboel sort of a fraud, underliggende fraud that was creëerd. Dus daar, we gaan recognize, een eind is hier voor een kreefman, omdat mensen gaan recognize dat deze kreefman hebben ook de Stenbock vrouw gemanipuleerd en creëert chaos voor deze vrouw. En deze vrouw is de situatie te oplossen en ging ergens
naar de Verenigde Staten. En die Kreefman, de ex-baas, heeft ook in de vrouwhuis is geweest zonder dat de toestemming van de vrouw. En toen de vrouw heeft het achtergekomen, deze man creëert chaos om meerdere mensen de vrouw data en informatie te krijgen en creëert een puzzel rond de vrouw. En mensen gaan deze twee mannen echt pakken zodra deze twee mannen krijgen een nieuwe start voor wat ze heeft gedaan. Omdat mensen recognize dat het was oplettelijk, it was an oplettelijk crime of adjurantie dat is gebeurd tegen deze vrouw. En deze vrouw stond stevig naar schoenen en zegt, nee, dit is 10 jaar aan de gang. Dit moet nou over. Ik heb weggelopen. Ik heb geen slechte naam of wat gezegd. En jullie gaan door en door en door. En hier, de vrouw ging in de Verenigde Staten en dan die vorige vrouw aan de vrouwtelefoon liggen en bedrikken, mensen betalen om dingen te krijgen en doen. En recognize dat die have ook een Scorpion man ingeschakeld en zijn familie. En nou de Scorpion man en zijn familie nou kom achter dat deze twee mannen, het was een oplettelijke haatcrime dat deze man heeft gecreëerd. Dus deze Scorpion man en zijn familie gaat recognize dat it was a vorm van haatcrime wat ze is terecht in gekomen. En deze stembokvrouw is zo, het says, ja, ik doe het niet meer. This wordt over. Dit kost mij mijn gezondheid, het kost mij mijn leven, het kost mij mijn familie. Afgelopen nou, oké? En weet je, de situatie is dat deze mensen, er zoveel mensen onder de tafel betaald en creëer deze chaos. En jullie Ophiuchus gaan nou recognize, God, deze mensen hebben door zoveel oneerlijkheid en je gaat aan een einde hier brengen. Dus jullie Ophiuchus gaat nou recognize, eigenlijk was een family friend, je ex-vrouw, je ex, je dokter, je schoondokter, whoever deze person is, je gaat recognize, this is it wat komt nou tot een einde. Namaste.